Ik ben vanmorgen keivrig vertrokken uit Heerlen naar het wilde westen van Brabant. Raamsdonk, waar de kerk het plein siert, het vervoer te paard eigenlijk heel gewoon is en waar de kunstwerken met carnaval te maken hebben. Wat we gaan doen, wilde Christel niet vertellen, maar we verzamelen wie we kennen de gang is in een boerhal. Hey, ik wil niet zeuren of zo, maar Bart is te laat, hè? Want hij had gezegd dat ik te laat ben, maar deze keer is Storken het. Hij moet natuurlijk van ver komen, maar hey, ik ben ook helemaal naar Maastricht gereden. De mensen toch ook niet janken? Maar ook ik ben benieuwd. Ik weet wel iets, maar ik heb het nog niet gezien. Wacht, jongen! Goedemorgen! Oh. Zo. Hoe lang ben jij onderweg geweest? Dat is helemaal niet leuk om te zeggen, hè? Nou, ach, dat maakt toch helemaal niet uit. En een goede reis gehad? Ja, super fijn. Helemaal goed. Kom eruit. We gaan iets doen. Ik heb iets, jongen. Ja. Oh, ik ben net zo benieuwd als jou. Dit is Bart Storken uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk En gezellig. dit is toch wel vastelovend, hè? Je denkt, zeg nou al? Hier, zat je voor. Oké, kom op, we gaan. Wat zag je er vroeger goed uit, hè? Hey, zoek het verschil. Ja, ben ik. Goedemorgen. Goedemorgen. Lekker warm in de hal. Hey, wat een hal, hè? Geweldig, geweldig. Echt, en alles beweegt hier al, zie je dat? Oh, er zit weer helemaal wat die techniek in en zo, dus super vet, ja. Hé Bart, Ja. kijk, ik had natuurlijk één grote droom, ooit een carnavalsnummer maken. Maar deze carnaval komen al mijn dromen Want uit. je had er nog eentje. Al mijn Goeiedag, schotel. Of niet? Ik wist dat jij een grote kop had, dat die zo groot was. Maar echt, dit is toch het ultieme. Ik kom gewoon echt op een carnavalswagen. Dat is wel leuk. Yes, en ook geen klein pupke. Het is gewoon real life. Oh, ik vind hem Dat is wel leuk. super gaaf. Dat is fantastisch. Hij is, het is echt niet normaal. Super cool. Oh, mijn gezicht, ik vind hem toch mooi. Leuk, man. Geweldig. Oh, ik vind hem echt heel leuk. Zie je dan hoe vochtige uisjes, Christel? Ja, Bartje, dat heb je goed gezien. Ons pap reed altijd mee in een optocht met zijn reclamewagen voor zijn eigen winkeltje. En nu staat zijn eigen kleine meske ineens bovenop een praalwagen. Waar zou hij trots geweest zijn? Wie heeft het ontwerp gemaakt? Die zo. Jij hebt het ontwerp gemaakt. Oei, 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 wat heb je toch gedaan? Hoe ben je hierop gekomen? Waar is het idee vandaan? We hebben als ploeg het idee gehad, natuurlijk carnavalskrant, tv, dus een icoon. Dan zit je al snel bij jou. Precies. Wat leuk, man. Dus dat kon niet ontbreken. Het is leuk uitgepakt. En dan begin je met tekenen, hoe doe je dat We dan? beginnen gewoon met lassen en gaandeweg steeds meer komt er vorm in. En je maakt een frame met... Ja, met buigijzer Ja. en vanuit daar tapen, vormen. En hoe lang ben je hier nou mee bezig al? Hier zitten wel een paar maanden werk in. Een paar maanden werk, dus we zijn al maanden met jou bezig. Maar het blijft niet bij dit, want het wordt echt groot en hoog. Ja. De bovenkant ongeveer wordt om en bij 10 meter. Kijk, ja, ik ben misschien een beetje met stomheid geslagen, maar het is even serieus. Het is, ik vind het ongelooflijke eer dat jullie dat met mijn gezicht gedaan hebben. Dankjewel, wij vonden het ook een eer. We hossen weer naar de bouwhal toe. Met z'n allen lekker bouwen, here we go. Here we go! Met een laspin, een slijptol en een scher in de hand. Piratenknijters op de radio. Nou, hoe voelt het nou als Christel nou straks klaar is en hij gaat daadwerkelijk door die straten? Ja, dat is gewoon ultiem. Dan zie je gewoon zo'n wagen bewegen, draaien, het geluid, alles erop en eraan. Ja, dat is gewoon goud. En mag ik nog één ding, wat gebeurt er nou met die kop als het tak de optocht weg is? Ja, dan gaan we hem in de container gooien. Wat? Waar moet ik naartoe? Loop toch helemaal voor, dan volg ik. Welke kraam? Hier, wie dacht maar. Helemaal top. Op de vastelovensmeren. Op, dat was het ja. Wacht even. Hoi.
We zijn hier dus in Tegelen. En hier verkopen ze alles wat met carnaval te maken heeft. En er is hier van alles. Versiering voor aan de deur. Knupjes voor op uw kleren. Hoofdtooien. Kleding. Mijn carnavalshart. Echt, dat barst uit mijn lijf. Dat kan ik jullie wel zeggen. Wat was dit ook weer? Een vastelovensgenoempje. Vast. Jij hebt een heel beperkte tooi op. Ja, het is mijn feestje vandaag. Je bent jarig. Gefeliciteerd. Dankjewel. En dat op zo'n vastlovensmerk. Echt fantastisch. De markt gaat bijna open. Het eerste oor is voor een clubje uitverkoren. Daar staan ze dan. De 100 geluksvogels. Of zoals ze dat hier in Limburg noemen. De early birds. Mag ik even vragen wat je aan het doen bent? Want ik zie jou heel druk in de weer heel de tijd. Ik ben de lampjes aan het doen, dat mensen kunnen zien dat er lichtjes in mijn banden zitten. Maar hier zit toch heel veel werk in? Ja, maar dit vond ik leuk om te doen. Dus je kiest niet commercieel, maar je kiest gewoon wat je vindt leuk om te doen. Dat. Waar komt die passie vandaan? Ik ben vroeger entertainer geweest en maakte ik mijn eigen kostuums. En op een gegeven moment dan is de houdbaarheidsdatum verstreken en dan moet je wat anders gaan doen. En mag ik even vragen, wat deed je voor entertainment? In discotheken stond ik op blokken te dansen. Oh, jij was echt go-go-danseres. Ja. Oh, ja, ik dacht misschien waren de typetjes of... Ook dat. Maar, oh, Ja, aan de deur, doorbadge en andere gekke dingen om de mensen te onthalen. maar go-go-danseres is heel bloot, zeg maar. Ja, Maar niet van qua smink en kostuums is dat natuurlijk weinig. het waren kleine kostuums, maar ook qua schmink dan wel weer heel erg aanwezig. Dus ja, het hangt een beetje samen. Dus zodoende dat ik in carnaval eigenlijk mijn passie kwijt kon van creaties maken. En dit is de eerste keer dat ik zoiets probeer om te kijken of mensen het leuk vinden wat ik doe. Hey, en heb je het nodig om een eigen uit te dossen om in die carnavalsfeer te komen? Ja, het gevoel dat zit er wel, maar ik vind juist het verkleden, dat is voor mij carnaval. En is dat van jongs af aan? Ja, maar omdat ik op een gegeven moment met 16 jaar de entertainment inging, heb ik het heel lang niet kunnen vieren. En ik was 33 en toen heb ik mijn man leren kennen en allebei het weekend werk aan de kant geschoven en zelf gaan genieten. Voor mij is dit wel echt genieten hoor. Ik ben net weer een klein mesje in een snoepwinkel. En alles is zo anders dan ik gewend ben. En dat vind ik vooral leuk. Dat je ziet dat er niet heel ver van Brabant weer hele andere dingen gemaakt worden. En de liefde en het werk dat er allemaal in zit. Kijk al die details. Wauw! Kei mooi. Ik vind het heel mooi. Hallo. Zelfs als tenthouder al helemaal in de maquillage. Ja, zeker. Ja, we moeten het voorbeeld geven, toch? Heb je die allemaal zelf gemaakt? Alles. Ja. Ja, van de kaartjes tot de tooien, tot de kragen, bloemenkransen, alles. En doe je dit alleen met vastelavond of ben je een onderneemster puur zang? Ik werk deels in Den Bosch. Maar wat doe je in Den Bosch? Noord-Brabants Museum. Maar dit zijn toch wel twee... Kijk, wij maken een programma, Ons Feest. Ja. En daar gaan wij op zoek naar de parallellen en de verschillen Oh, die zie ik tussen zeker. carnaval. Ja. Dus, nou, vind ik hier, jij kunt het als geen ander vertellen. Wat is voor jou het verschil? Het verschil zit hem voor mij vooral als ik kijk naar Den Bosch en Venlo dan, echt in het verkleden en het schminken. Waar in Den Bosch iedereen hetzelfde jasje aan heeft. En als ik daar collega's over praat, zijn ze ook heel trots op. En die uniformiteit en dat iedereen gelijk is, juist door hetzelfde aan te hebben. Is hier het tegenovergestelde, is iedereen gelijk door juist iets heel geks en anders aan te hebben. Waardoor daar rang en stand verdwijnt. Dus hetzelfde uitgangspunt, andere uitvoering. Hoe ga jij zelf? Ga jij op zijn bos of ga je op zijn Venlo? Nee, op zijn Venlo's. En daar loopt een kleine sterreporter dus zomaar tegenaan. Een Limburgse die werkt in Brabant in het Noord-Brabants Museum. Wie groot is die kans?
De Venloze Eline doet dan onder andere educatieprojecten. Maar neven het werk maken van middelbare schooljeugd voor de museumstukken inspireren al die werken ook wel zelf. Brabantse meesters als Van Gogh en Sleuters komen dan ook druk in hun eigen werk. Reden genoeg voor mij om eens bij haar toe te gaan kijken. Eline studeerde aan de kunstacademie en het helpt haar natuurlijk geweldig om toes zelf kleine kunststukjes te maken. Ah, dat is dat. Eline. Klopt. Wat leuk dat je bent, Bart. Ik moest van Christel hierheen komen, maar ik moest wel de worstenbroodjes met. Lekker, dank je. Wie zeg je dat die in Venlo worstenbroodjes? Worstenbroodjes. Broodjes. Kom binnen. Wat leuk, man. Dus hier gebeurt het allemaal. Hier gebeurt het. Oh, lekker warm. Hey, maar heb ze druk met dit werk? Ja, dus zodra ik uit de trein kom, is het wel up achter de nijmachine en door. Zeg Dus maar. eigenlijk steur ik een beetje nu. Nou ja, ja, eigenlijk wel een ik kan beetje. gewoon doormaken. Ik pak het grijs erbij. Het beste doen het maken eigenlijk. Dit is een kraag. Ja. Een tulle glitterkraag. En die moet nog even dubbel en dan uiteindelijk. Want dat is zo om de nek. Dat hebben ze hier bij Jokers altijd, die kragen. Ja, daar zien ze wel een beetje op geïnspireerd, maar wel iets fleuriger. Iets fleuriger, een beetje gezelliger, ja. Zegt het. En dat geld was er dan met verdiend, dat verbrassen dan weer in de kroeg, of hoe ging dat? Nou, vaak wel. Of hoe gaat het dan op? En aan eigen pekskus. Dan moest er natuurlijk nog extra chic uit zijn. Ja, dat wil ze dan wel. Hè. En u het schminken de OB dan, of niet? Absoluut. Alles? Absoluut. En hoe let ze dan op? Ja, wie meer, wie beter. Ik heb wel eens klanten die me vragen en dan zeggen, oh, is dat niet te veel als ik ook nog die kraag doe? En dan zeg ik, ja, dat vlucht ze echt in de verkeerde. En wat zijn dat? Zijn foto's van dichter? Ja, dus met de familie. Dat zijn mijn elders, mijn broer, ja, ikzelf en mijn peertante. En in de broer en de knieën eigenlijk. Ja, dat is... Maar de beste heb ze ook gehad met knieën, of Ja, dan zitten er iets wie. En hoe haalt ze zelf die inspiratie vandaan? Ja, overal en nergens, maar ook zeker uit de kunst ja, die bij ons in het museum hangt. Want, wat hebben ze bijvoorbeeld gedaan? Nou, bijvoorbeeld Van Gogh. Ja, en wat is dan typisch Van Gogh? Ja, zonnebloemen bijvoorbeeld. Dus dan komen de zonnebloemen erbij en dan komt sterrennacht als op het gezicht. En een oor af. Ja, ik heb het geprobeerd, maar ik dacht, ik huur toch geen al die Barcelona's nummers. Wat is die favoriete kunstenaar? Of wat vindt ze heel mooi? Wat vindt ze mooi? Ja, ik had zelf van hele abstracte kunst. Ja. Dus bepaalde kleuren bij elkaar zoiets en denk dit kan wel eens een mooie combinatie zien. Of van die hele oude barokke bloemstillevens, die vind ik ook wel inspiratie. Maar wat is van dicht nu echt vastgelovend? Wat is dat eigenlijk? Ja, ik vind in het begin al, als ik 's morgens zo dat schminkputje op en dan denk ruiken. Heerlijk. Het ruikt zo lekker en dan samen schminken, samen eten, samen drinken, gewoon samen vieren eigenlijk. Toch heet het hem. De schele wazel, dit op ik hem kieken. De stomme kaal, ja. Ja, toch? Zingen? Oh. Ging dat liedje weer? Ja, dat had ik voor die dag. Ik ruik de worstenbroodje. Oh, die hem niet te horen. Ja, ik vind hier net dit kaartje. Dit is zoals jij carnaval viert. Ja, eigenlijk alleen voor de optocht. Maar hoeveel werk zit hierin? Een heleboel werk. Daar zitten echt maanden in. Maanden zitten erin. Dus tot en met de schoenen alles is aangepast. Maar waarom? Voor het moment zeg maar, dat de mensen in de optocht naar je kijken en zeggen, nou, jullie zien er prachtig uit. En wat doet dat met jou? Ja, dat is toch helemaal geweldig om een lach op mensen gezicht te toveren. Heel veel plezier ermee, hè? Nou heb ik wel het idee dat die uitbundigheid die ik overal zie, dat er altijd is geweest in Limburg. Klopt dat zo? Niet helemaal. Dat is natuurlijk historisch zo gegroeid. Dat heeft te maken hoe de carnaval zich überhaupt ontwikkelt door de jaren. Dat heeft ermee te maken hoeveel mensen, want daar is het door ontstaan, maken zelf hun kleding, maken zelf een opsmuk, enzovoort, enzovoort. En dat groeit. De jeugd heeft dat ook opgepakt. Iemand gaat zich grimeren of hoe dan ook. Men ziet dat, het volgende jaar zijn het er een paar meer.
En na een paar jaar groeit dat iedereen fantastisch cremeert. Mag ik, ze krijgen de uren er nooit uit als je de materiaal en de uren... Nee, dan kunnen denken, het is best wel prijzig. Ik heb een paar dingen gekocht, nou, dat is echt wel... Maar ze krijgen het er nooit uit. Nee, maar dat is ook passie. Mensen iets gunnen, ook wat jij hebt gemaakt. Leuk dat ze met jouw spullen lopen en mensen blij maken. Daar gaat het eigenlijk om. Dat is de passie van creativiteit, van hobbyisten. Mine tricolore, mine tricot ben ik wie. Ik heb hem ergens verloren, hier is recht op mine spier. Ik heb hem ergens vergeten, je mag het weten, kan niet meer eten. Danke Bella Isabella, danke schoenste van het land. Dank je. En onze laatste halte van dit seizoen zijn er eigenlijk 2. Het Brabantse Holtes en het Limburgse Schmakt. Dit zogeheten tweelingdorp heeft 1 dorpsgemeenschap. Wat terugkomt in 1 dorpsvereniging en 1 voetbalclub. En hier precies op de grens is onze hereniging compleet. Bartje! Op de grens, op de grens. Hoe mooi! Hier is de enige optocht die wat een stukje Brabant en een stukje Limburg heeft. Hè? Want we staan precies op de grens. Precies. Hoe heet dat beekje? De Loobeek is dit. Hoe mooi om hier te starten. Ja, geweldig. Wat gaan we doen? Nou, ik dacht, vandaag gaan wij de vrijwilligers in het zonnetje zetten. Ja, dat is wel een goeie. Ja. Carnaval kan niks zonder al die mensen die vrijwillig werken. De bouwers, de muzikanten, de Raad van Elfen, de organisatoren. Precies. Jullie. En die doen dat allemaal omdat zij vinden dat carnaval het belangrijkste feest is. Zowel in Limburg als in Brabant. Wat gaan we doen dan? Nou, we gaan iets met boekjes uitdelen, want ja, hier is dus een kleine vereniging. Ja, een beetje geld inzamelen voor Precies, we gaan het zien. Misschien kunnen we een liedje zingen nog. Dat zou wel tof zijn, als we dat nou als een soort wisselgeld doen. Nee, het is die kant op. En de kervers, want zo heet de carnavalsvereniging hier, zijn vanmorgen in alle vroegte al vertrokken vanaf de residentie van prins Luc. 19 jaar pas. En hij mag nu al voor de troepen uit. Bart en ik springen dus ergens halverwege in. Dus heel veel werk kan het dit keer niet zijn, want de dorpjes zijn maar klein. Ik net een Akela. Wij beginnen bij 10. Ja, hallo. Talen. Houd de hond vast. Hoi, goedemiddag. Carnaval staat voor de deur. Ja. Wilde jij hoog beginnen en afpingelen of naar er gelijk knaken tegenaan? Ik gooi er gelijk knaken. Helemaal goed. Ja, maar geef dat ding maar. Ja. Een beetje marktwijf. Ik ben een beetje van de agressieve verkoop. Is dit oké? Daar hou ik van. Wel? Ja, nee. Gewoon lekker commercieel in. Meteen aanpakken. Kiet de kuppenschaal. Kijk eens. Nou, bedankt. Tweede huis. Oké, wij gaan hier naartoe. We gaan naar 1. Beetje perkje op. Kom maar achter me aan. Kijk, maar jullie, wat zijn jullie adjudanten of wat zijn jullie van de prins? Wij zijn de narren. De narren? Ja. En dan moet je dan ook die schmink altijd op je gezicht hebben. Ja, zeker. En wat doe je als nar? Nou, eigenlijk is het heel simpel. Je moet gewoon een beetje gek doen. Ja, dat kun je wel. Rotslagen maken, koprollen Dat is ook eigenlijk waarom je nar bent geworden, omdat je al gek bent. Want wat doe je normaal zo door het jaar? Ik ga wel door. Splitten maken bij feestjes. Spagaatsplit? Ja. En waarom hebben ze jou nar gemaakt? Ja, ook omdat ik gek ben, denk ik. Ja? en dus je gaat altijd, als er iets te doen is met de raad, dan ga je mee? Of ja, als de prins ergens toe wil, dan moet ik mee. Oké, waar kijk je het meest naar uit de komende tijd? De receptie, denk ik. En waarom is die zo leuk? Ja, dan staan wij helemaal in de spotlights. God me ja, kijk die nog ledig ook. Het eikenbladje aanbieden namens de carnavalsvereniging. Kijk, alstublieft. Nope. Ik heb een boekje. Nee, ik ben ook nog een boekje gegeven, maar er komen nieuwe boekjes aan. Hey. Wat gaan jullie met de kuil doen?
een groot feest organiseren. Een groot feest? Ja. Hoppatee. Hop, dat gaat zo, ons marktfeest. Vier, Meemaken ze wijzen, lieve mensen. Precies. Op je kopje, op je kijk. Hoppatee. Super. Daar gaan we aanbellen. Met de jongste prins ooit heet Christel langs bij de oudste inwoner van Holters, meneer Jansen. Hey, Jeu. Goedemiddag. Goedemiddag. Hi. Ik vind het leuk dat ik jou ontmoet, Jeu. Ja. Hey, en Jeu, nou heb ik hier een hele jonge prins. Ja, hoe oud ben je, Menneke? 19. 19? Hij is 19, net zindelijk. ja. Heb jij een tip voor zo'n jonge vent? Doorgaan. Zolang als het kan. Dat komt goed, Jeu. Ja, fijn. Hoi. Dankjewel, Jeu. Bedankt. Hè. Hoi, hoi. En nog één, en nog één. Hop, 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 hop. Is goed, Nee, maar zo hoeft het niet te Alsjeblieft. Veel succes ermee. Bedankt. Het is toch een maatpier. Het maakt niet uit. Alles voor de vereniging. Vind ik ook. En voor al deze lieve mensen, harde werkers voor hun clubke, hebben Bart en ik nog een verrassing in petto. We hebben gevraagd of de kijvers verkleed naar het pelgrimshuis komen. Jongen en trans zijn gelijk, ja. Dus mensen, hier kumper. Onder de rivieren in de zuiden van het land. Rotsen naar de nieren, samen hand in hand. En we zwaaien en we zwieren van de plein tot aan het café. Hier zijn we met z'n allen en zien nog lang niet klaar. Vastelovend carnavallen, de hoogmis van het jaar. Het is zo wie, de schoonste die tralala. Het zijn wel zware dagen, het valt begon niet mee. Maar carnaval vieren samen, dat doe je niet alleen. Dat doe je niet, vergeet dat niet. Tralala. Dat wou we niet beleven.